Wat een schattig stel. Oh, het was maar een droom? Pak de klokken. Geel is beter. Deze dag- en nachtsticker. Pijlen bovenaan. De wekker is klaar. Tijd om wakker te worden. Dag meisje, word wakker als een wolkje. Hallo. Is het tijd om wakker te worden? Hey. Laten we de ochtend veranderen. Yay! Een nieuwe dag. Hoe zie ik eruit? Ik moet mijn haar fixen. Nou ja, er ontbreken accessoires. Wauw. Benadruk de lippen. Oh, no. Oh, ik ben laat. Hé, hey, Lalilou. Kun je helpen met de jurk? Huh? We hebben blauwe stof nodig. Draden, kom hier. Naai alles. Voilà. Nice. Glanzende mesh aan de bovenkant. Gouden ketting. Luxe korset en tiara. Nachtmeisje ziet er prachtig uit. Klaar voor avonturen. Wauw, veel mensen hier. Yay! Alleen suikerspin. Niet te huilen, ik zal helpen. Nachtmagie. Dank je. Ik wil dat iedereen ook van mij houdt. En voor ons en voor ons. Ijs voor iedereen. Dat kan ik ook. Oeps. Wees niet boos. Suikerspin. Ik zit helemaal in de melk. Dringend bad. Please? Neem slijm. Het is rekbaar. Kies glitter. Voeg het toe. Pailletten. Vloeibaar goud. Vul het bad. Versier met strass. Nu zal deze pop schoon zijn. Ik wil de dag wegspoelen. Precies wat ik nodig heb. Perfecte temperatuur. Nice. Volledige ontspanning. Hydrateren masker. Oh my. Bezorging. Hallo. Komt eraan, wacht. Oh, slechte timing. Hallo? Hé, hey, knappert. Hallo, is er een deeltijdbaan beschikbaar? Okay. Hoe zit het met de bezorging? Klaar voor een transformatie? Ja, we beginnen met de baard. Minus baard. Plus frisheid. Nice. Verwijder het gras. Was het hoofd. Fantastisch haar. Droog het gezicht. Super. Good. Benadruk de uitstraling. Vorm wenkbrauwen. Het topje past niet. Pak B-flex. Knip het. Naai het. Pas perfect. Nice. Meer glitter. Lintstrengen. De sprankelende look is klaar. Deze bril was zo mooi. Oh yeah. Wauw. Meiden kunnen hun ogen niet van de knappe man afhouden. Nice. Zo mysterieus. En helder. Ik denk dat ik verliefd ben. Oh, ik ook. Hoi, hoe gaat het? Ik, wil je een ijsje? Ik, ga mee. Nee, met mij. Ik ga. Verlos niet lastig. Glitterbuk. Oh, ik heb een plan. Ik nodig hem uit voor een date. Ben je vrij? Wat? Neem een zaklamp. Voeg een vinger toe. Monteer het statief. Zap. Bedek met glanzend papier. Versier met pailletten. Op naar de sterren. Oh, waar is hij? Hé, schoonheid. Dit is makkelijk voor jou. Thank you. Oh, ik ben allergisch voor bloemen. Oeps. Dat komt later van pas. Laten we in plaats daarvan de sterren bewonderen. Okay. Wauw, een telescoop. Ik zal het opzetten. Okay. Cool. Uh-huh. Wat? Bloemen? Hatsjoe, wat is er gebeurd? Goodbye. Ik hoop dat we elkaar weer zien.
Geweldig, we hebben plastic nodig. Knip de lenzen. Verbind ze. Bevestig kozijnen. Zonnebril beschermt de ogen tegen stralen. Bijna alles is klaar voor de date. Perfecte dag voor een picknick. Daar is hij. De zon staat recht in mijn ogen. Hallo? Hallo? Ouch! Neem limonade. Nope. Oh, wat dacht je van een donut? Oh, no. Wat dan? Ik heb een idee. Hoe wist je dat? Bedankt. Ik verblind vaak mensen met mijn schoonheid. Oops. Je bent echt heel slim. Neem een penseel. Snijd af. Wikkel het akkoord. Blauw zal beter zijn. Zilver. Nog meer sprankeling. Toverstaf voor de nacht. Loket. Oh, filmavond. Ik neem een kaart. Eindelijk ontspanning. Tot ziens. Op tijd. Oh, het is luid. Hey! Ik hoor niks. Dromen. Nu tijd om te ontspannen. Kies een speeltje uit de boom. Verdeel het. Graaf schuimpapier uit. Wat touw. Versier met lint en bloemen. Nu kun je naar het strand. Ik wilde al zo lang naar de zee. Oh, en het water in. Oh, ijskoud. Er nadert de storm. Oh my gosh! Wat is dit? Ik kwam om te zonnebaden. De dag nam de hoed af en wordt gevuld met zonlicht. Dat is beter. Bedankt. Oh, altijd. Ik ga zwemmen. Wee! De rest is goed gekomen. Dag en nacht combineren? Knip de zon uit. Plak het op de heldere hemel. En de maan op de sterrenhemel. Wolken en een regenboog aan de rechterkant. Meer groen. Fotozone voor een meisje is klaar. Dag- en nachtwandeling in het park. Oh, jij bent het. Mag ik een foto maken? Yes. Lalikadabra, de fotozone is klaar. Wow. Een grote glimlach. Mijn kant is beter. Mogen we ook met jullie op de foto's? Yes. Meiden trokken de aandacht. Denk je dat Glitter nu aan mij denkt? Of aan iemand anders? Lieverd een boeket voor jou. Thank you. Oh nee, we krijgen bijna ruzie vanwege hem. Vrienden voor altijd. De zon komt op en verspreidt warmte over de planeet. Beatrix, de godin van zonnige dagen, is ook verschenen. Haar zon kuste de huid met sproeten. Hairstylist, je hebt een klus te klaren. Haar grote haar lijkt op zonnestralen. Sweet! Een outfit gemaakt van fonkelende stoffen schittert in de zon. Snap, snap! De zonnestralen zijn klaar. Een kroon versiert haar hoofd. Haar lichaam is bedekt met gouden motieven. Versierde schoenen met bloemen. De koningin van de dag staat op het punt om op haar troon plaats te nemen. Als Beatrix wakker wordt, besluit ze te gaan kijken wat er op aarde gebeurt. De zon vliegt rond de hemel. Laat haar stralen schijnen en breng warmte aan de nieuwe dag. Ondertussen zijn de mensen op het strand aan het zonnebaden en genieten van het mooie weer. Oh, vandaag krijg ik een perfect kleurtje.
Wat een geweldige dag. Perfect. Plotseling werd het bewolkt. Oh, is het tijd om te rusten? Het werd al zo snel donker. Gaat het regenen? No. Oh, darn. Hallo allemaal. Ik heb besloten om de aarde te bezoeken en jullie meer licht en warmte te geven. Oh, wat leuk. Kom erbij. Beatrix nam plaats op de lichtstoel. Je kan niet elke dag tijd doorbrengen met een hemellichaam. Wie schommelt er op de maan? Is het Agatha, de godin van de nacht? Hi there. Het is tijd om een zwarte jurk aan te trekken. Er is een sleep die over de vloer heen loopt. De mouwen hebben fonkelende sterren. Voeg wimper-extensions toe. Een zilveren hoofdband versiert het haar. Deze dame wacht op haar beurt. En de nacht zal over de planeet vallen. De mensen genieten van het zonnige weer. We gaan de hele dag hebben om te praten en plezier te hebben. Dat klopt. Ik zal zien wat hier gebeurt. Maar is het niet te vroeg? Agatha kwam naar het meisje. Wauw, ze hypnotiseerde haar met een magisch pendel. Iedereen viel in slaap. Ondeugendheid geslaagd. Wie is die baby die door de lucht vliegt? Doe wat glans in het haar. De bloem waste en veranderde het gezicht van het meisje. We maakten mooie overalls van lichte klei. De zon straalt liefde en warmte uit. Het is hier helemaal leeg. Ik moet het opknappen. Oh, ik moet deze zonnebloem een beetje oplichten. Oh, wat is mijn dochter toch een lieverd. Ja, nu is hij van mij. Mami, kijk! Oh, je bent zo schattig. Deze baby is de belichaming van nacht. Veeg haar oude gezicht af. Teken blauwe ogen. Linten werden een shirt. We maakten een rok van tulle. De nachtbaby is prachtig. Agatha versierde de nachtelijke hemel met sterren. Oh, een baby verscheen. Mijn dochter. Ik ben zo blij. Ze is net als ik. Nu zullen zij en Agatha samen over de nacht heersen. Teken een cirkel met gele bloemblaadjes. Voeg een glitterbloemknop en een steel toe. Teken meer details. Een mooie hoed zal het licht zachter maken. Vrienden waren aan het picknick in het park. Iedereen genoot van het mooie weer en had plezier. Hoi, mag ik met je spelen? Oh, het is zo helder geworden. Gaan we spelen of wat? Ik kan niks zien. Ik heb een zonnebril nodig. Lievertje moet voorzichtiger zijn.
Anders worden je vrienden blind. Het zal je licht minder intens maken. Oh, laten we plezier blijven maken. Knip een lamp uit glitterschuimpapier. Vouw het schabloon. Er verschijnt een klein ledlampje in. Voeg een standaard toe. Hier is de lampenkap. Als je aan een strasskoordje trekt, gaat het branden. Mama, speel met haar baby. Wil je op een olifant rijden? Leuke vaardigheden. En nu gaan we een sprookje voorlezen. Er was eens een klein meisje dat op de top van een ster woonde. Oeps, het wordt zo ochtend. Het is tijd om te slapen. Nee, het is tijd om te slapen. Oh, deze kleine onruststoker. Hier ben je. Doe je ogen dicht. Het is tijd om te rusten. Ik zal het licht aandoen, zodat je niet bang bent. We hebben een regenboog gemaakt van foampapier met glitters. We hebben een wijzerpaad met wijzers in de zon. Het aan- en uitzetten van de wekker is makkelijk. Gewoon op de wolken drukken. Beatrix heeft haar baby naar bed gebracht. Ga nou maar rustig liggen. Nou, ik moet de wekker zetten om mijn baby op tijd wakker te maken. Oh, wat een grote wolk. Vlieg weg. Ze komen altijd op het verkeerde moment. Ik zal de slaap van mijn baby nog zoeter maken. De melodie van de harp zal haar zoete dromen geven. Beatrix raakte geïnspireerd door muziek. Ze merkte niet eens dat de tijd voorbij vloog. Wakker worden, lieverd. Het is tijd voor mijn kleine slaapkop om te eten. Maak een slaapmutsje van glitterstof. Versier het met een ster. De hoed heeft een magische eigenschap. Het maakt de drager onzichtbaar. De stralende sterren trokken de aandacht van de hond. Oeps, ze werd onzichtbaar. Oh, hondje, waar ben je? Wil je meer verstoppertjes spelen? Maar je kan je voor mij niet verstoppen. Wie wil er een bot? Ik wist dat je geen nee wil zeggen tegen een tractatie. Je zal me niet vinden. Verf een bord roze. Voeg versieringen toe. Eiwitten liggen op een kleine koekenpan. Alles baby zonnetje graag. Je smakelijke ontbijt is klaar. Yes, het is tijd om te vliegen en mijn licht naar de wereld te brengen. Oh, waar is mijn baby gebleven? Ze ligt niet in bed. Lieverd, waar ben je? Zeg iets. Hey. Oh, ik zie wat er gebeurd is. Ik heb je, kleintje. Het is tijd om te ontbijten. Wil je pannenkoeken met ahornsiroop? Nee? Wat kan ik voor je maken? Heb eens. Wat tover en madeliefjes veranderen in gebakken eieren. De baby was zo blij dat ze het at. En Beatrix is blij dat haar baby at. Great job! LOL-fles werd een nieuwe beker. Marshmallow-stukjes zwemmen er bovenop.
We hebben chocoladeglazuur nodig. Alles smaakt beter in een beker als deze. Agatha houdt van een kop warme chocolademelk voor ze gaat slapen. Het is mijn routine. Na een nacht spelen met de baby kan ze eindelijk even tot rust komen. De zachte pantoffels, een warm vuurtje en een kop warme choco. Oh, wat is dat lekker. Mm. Zelfs Agatha heeft wat comfortabele en warme me-time nodig. Laten we een nieuw kapsel voor Audi maken. Ik heb een nieuwe juwelendraad voor je meegenomen. Geweldig. Bedek het hoofd met een laagje saranwrap. Voeg een nat doekje toe aan de bovenkant. Het is zo donker. Ik kan niks zien. Poeh! Ik ben een geest. Neem een pruikenbasis en verf het goud. Maar onze stylisten creëerden een andere look voor Audi. Haar schattige krullende haar is zo veerkrachtig. Wow. Verbazingwekkend volume. Audi kan haar krullende haar stylen met een borstel zoals deze. Ons meisje heeft groene ogen, gouden oogschaduw en sterretjes in haar ogen. Maak de make-up af met lipgloss. Ze ziet er zo mooi uit. Hallo. Mijn vriend raadde me een oplossing aan voor dit probleem. Het is tijd om een magisch haarmasker te proberen. Ik zal het masker aanbrengen. Het ziet er mooi uit. Jee, het heeft gewerkt. Ik hou van het veranderen van mijn look. Mijn droom is uitgekomen. Sylvie wil haar oude make-up eraf halen. Ik hou van eyeliner, lipgloss met glitters en glinsterende oogschaduw. Zelfs de wenkbrauwen en sterretjes op haar wangen zijn zilver. Breng metallic acrylverf aan langs de haarlijn. Maak ponies van zilveren kettingen. Een strasslint en accessoire kettingen met sterren zorgen voor een geweldige look. Sylvie's huis heeft een zilveren look. Alles moet glimmen zoals ik. Trouwens, het is tijd om me klaar te maken. Oeps, het lijkt erop dat we deze haarborstel niet werkt voor mij. Ik kan deze stofdoek wel gebruiken. Sylvie heeft alle kettingen gepoetst, zodat ze glimmen als sterren. Geweldig, nu ziet mijn haar er glanzender uit dan een discobal. Gouden atletische stof is een perfect materiaal voor een jurk. Wauw, het ziet er heel stijlvol uit. We kunnen een tutu-rok maken van organza met een bloemenprint. Er is een grote strik aan de achterkant. De schoenen moeten bij de rest van de look passen. De gouden sandalen zien er perfect uit. Wauw, een geheime aanbidder heeft me een cadeautje gestuurd. Deze prachtige oorbellen zullen mijn look compleet maken. Auri maakt zich klaar om haar vriendin te ontmoeten. Wat zal ik kiezen? Beide jurken zien er goed uit. Maar deze is met een grote rok is mijn favoriet. Laten we een douchecabine voor Sylvie maken. Bedrukte tegels zijn te saai. Maar glitteraccenten maken er een uniek stuk van. Bedek een douchecabine van piepschuim met tegels. En de vloer is bedekt met fonkelende sterren. Bedek de zijkanten met schuimpapier. Installeer een badkamermeubel. Sylvie maakt zich klaar om te douchen. Ze heeft alleen glinsterend water nodig om te douchen. Mm. Zeep met zilver zal haar huid nog stralender maken. Nu glinster ik ook. Wat is er mooier dan dat? Maak van een zakje van een plastic ring. Knip hem door. En de zijwanden worden gemaakt van gespiegelde kartonnen cirkels. Versier de buitenkant met kanten inzetstukken. Gouden koorden van kunstleer zijn sterk genoeg om haar tasje te dragen. Een vlinder maakt het accessoire compleet. Ze kan uren met haar vriendin aan de telefoon praten, tot ze zich realiseert dat ze te laat is. Dat is niet erg, ik ben klaar. Ik moet alleen mijn tas nog pakken.
Welke moet ik kiezen? Deze of deze? Hier past niks in. Er staan te veel handtassen op de plank. Dus het is moeilijk te vinden wat ik nodig heb. Hier is het. Alles wat ik nodig heb, past in dit tasje. In Audi's geval zijn dat heel veel dingen. Ik heb al deze dingen nodig. Wat als ik iets vergeet? Audi is eindelijk vertrokken. Ik dacht dat je er niet zou komen. Ik ben blij dat je er bent. En ze gingen een eindje wandelen. Een lange jurk is te formeel voor Sylvie. Ik hou meer van een kortere jurk. We kunnen coole schoudervullingen maken van holografische pailletten. Stijle décolleté. Versier de split van de rok met kettingen. Ik wil dat iedereen deze belletjes hoort. Ik hou ervan om in het middelpunt van de belangstelling te staan. Na een douche ging Sylvie een wandeling maken. Laten we eens kijken. Mijn jurk is het meest sprankelend. Mijn haar ziet er perfect uit. Dat klopt, ik heb een handtas nodig. Waar is die gebleven? Ik heb hier zelfs gekeken. Achter de bank en zelfs achter mijn nachtkastje. Ik was bijna klaar om eruit te gaan. En nu is alles verpest. Ik zal een nieuwe moeten kopen. We kunnen een stijlvol tasje met een klep maken van holografische stof. Versieren met kettingen, strassteentjes en een stervormige sleutelhanger. Het is alsof dit tasje voor Sylvie gemaakt is. Het is een modejackpot. Toen ze haar tasje niet kon vinden, ging Silver naar een winkel om een nieuwe te kopen. Er zijn er zoveel om uit te kiezen. De winkelbediende hoorde wat ze wilde en bood haar een paar verschillende opties aan. Het glinstert niet en het ziet er te formeel uit. En deze dan? Deze kleuren maken me verdrietig. Ik weet wat je nodig hebt. Terwijl Sylvie een tijdschrift aan het lezen was, vond de bediende een exclusief model. Wauw. Ja, dat is het! Glitters, sterren, ik ben blij. Bedankt! Nog een fijne dag. Kom snel terug. Goodbye. Schets een plastic pot als deze en knip een deel uit. Doe geel plastic op de bodem. Wauw, het is zo schoon dat het glimt. We kunnen een douche maken van versieringen en een snoer van een oude koptelefoon. Lijm een paar elementen om een kraan te maken. Rode en blauwe kranen regelen de temperatuur. Maak er een douche aan vast. En met kralen als pootjes staat het badje stevig op elke ondergrond. Audi neemt graag een bubbelbad na een lange dag op het werk. Ik heb een avondje zelfzorg. Ik vul het bad met warm water. En ik heb weer meer schuim nodig. Ik heb koffie, lekkernijen en mijn telefoon nodig. Al deze dingen helpen me mijn gedachten te verzetten. Oh, er is zoveel schuim. Deze pluizige handdoeken zijn zo zacht dat ze al het vocht absorberen. Laten we je wat experimentele gerechten laten zien. Sylvie houdt van ongewoon eten. Gebakken eieren met zilveren kruiden. De glinsterende dooiers zien er zo lekker uit. Haar vriend houdt van fastfood. Maak deeg voor knapperige broodjes. Bak dan sappig en een klei patty. Voeg een klein plakje cheddar kaas toe. En plakje sla met tomaat erop. Bedekt alles met een broodje dat goudzaden heeft. Audi bestelt overal hamburgers. Het is moeilijk om haar te behagen. Wie had gedacht dat ze in plaats van sesamzaad goud zou willen? Ze moet de chef een fooi geven voor een gerecht als dit. Lekker! De meiden gaan afspreken in het café Lali Latte. Sylvie kwam eerst. Hi. Hi. Audi, je bent te laat zoals gewoonlijk. Ik zal dan maar drankjes bestellen. Wow. Hier ben ik. Hoi, je ziet er goed uit. Jij ook. Knuffels. Hier is onze tafel. Neem plaats. Hier zijn je drankjes. Ik wil een hamburger. Oh, deze gouden hamburger is heerlijk. Ik kan niet wachten op mijn bestelling. Hier zijn uw gebakken eieren.
Dat is niet goed. Ik bestelde het met zilveren kruiden. Kun je het heel snel vervangen? Ik heb zo'n honger. Hier, dat is veel beter. Het is heerlijk. Alles was zo lekker. Ik denk dat we te veel hebben gegeten.